Yes, no stay. Mañana vos usar, no se den papieku. Anto papieku, de uma forma outro, nós também papel é tema de onderwijs, enseñanza de nosso reino, enseñanza de koninkrijk. Anto, bosan mesa, é programa aqui acaba nossa 16 edição, nossa trariba é brug de conexão. Kwame Marcelina, número 4 do Partido Nacional do Pueblo, junto com Jaap Jonkers, de CDA, nummer 27. We gaan, Jaap, welkom. Vandaag een hele interessante topic again, net zoals de vorige weken. Hoe was je week? Ja, het was hartstikke goed. Dankjewel, Gwendel. En vorige week heb ik natuurlijk een hele leuke aflevering gedaan over wonen en integratie. En ja, we hebben ook heel veel opmerkingen gehad over de afgelopen week van we willen eigenlijk nog meer praten over wonen en integratie. Dus Gwendel en ik, wij hebben ook besloten, we gaan medio februari, gaan we het nog een keer hebben over wonen en integratie. Dus mochten jullie kijken nu en denken, ja, daar heb ik ook mening over, daar wil ik ook aan meedoen. Laat het ons weten, want wonen en integratie komt terug medio februari. Hoe dan? Ja, en voor nu wat betreft onderwijs, ja, een ongelooflijk bijzonder thema, denk ik, Gwendel. En we hebben 2 hele mooie gasten die we zo aan jullie gaan voorstellen. Er zijn natuurlijk 1600 studenten die elk jaar vanuit de Cariben naar Nederland gaan om te studeren. En nou ja, dat gaat niet altijd even gemakkelijk. Er zijn soms praktische blokkades. Maar er zijn natuurlijk ook soms dingen die beter kunnen op voorlichtingsgebied, op huisvesting, op studieschulden. Dus laten we kijken waar we kunnen helpen. Hoe we dankzij de brug die we aan het bouwen zijn, kunnen bijdragen aan een positieve impact op mensen die gaan studeren vanuit het Caribisch gebied in Nederland. Zeker. Hoy nós temos conosco Julie Martina, Julie que é estudante, então também nós temos maestro de escola, que também é tribalista do Partido Nacional, brother de mim, que é Giandro Ignacio, então vanuit het Caribisch gebied hebben we het Curaçao, Giandro, maar vanuit het Nederlands gebied het is very good share, as you can see on the panels. Curaçao hier en Nederland daar. Dus welkom. Julie, eerst je mag jezelf introduceren, zodat onze gasten die bij ons ook zijn, de platform kunnen aanbieden van Wapaku. Julie, ben je? Julia Pega. Julie? Oh, Giandro, dus go ahead, my friend. Mijn naam is Giandro Ignacio, ik ben 33 jaar. De laatste 8-9 jaar heb ik op verschillende scholen gewerkt, hier op Curaçao. Daarvoor heb ik een jaar in Nederland gewoond, in Nederland gestudeerd. En ik zie elke dag wat de pluspunten zijn, want er zijn heel veel pluspunten. Maar ook wat de punten zijn waar we zeker aan moeten werken de komende tijd. Zeker. Jullie, fijn dat jullie weer Julie? Ja, ik was eventjes uitgevallen. Sorry daarvoor. Maar ik ben er weer. Zou je jezelf kort willen voorstellen voor de mensen die nu kijken? Ja, natuurlijk. Mijn naam is Julie Martens. Ik woon in Den Haag. En ik woon nu iets van 11 jaar in Nederland. Ik ben nu 31 jaar oud. En ik werk in de zorg. Wauw. Ja. Oké. Ik heb opleidingen gedaan en ik heb de hele traject doorlopen. Ik ben als student hier komen wonen. En in de tussentijd heb ik het wel min of meer bereikt. Er zijn wat dingen die nog wel zijn blijven liggen. Maar goed, daarover heb ik het zo meteen wel. Precies. Ja, super. En Giandro, ik ben natuurlijk ook heel benieuwd. Jij bent natuurlijk ook als professional ben jij bezig met onderwijs. Klopt. Je zegt ook, er gaan ook dingen goed, hè? Dus er gaan ook een hoop dingen goed.
Wat Ja, gaat goed klopt. volgens jou? Waar moeten we trots op zijn met z'n allen? Ja, ik denk dat we hebben sowieso heel veel personeel op het eiland die hoog opgeleid is en die echt met hun hart werkt. Want het is natuurlijk, de condities binnen het onderwijs, die zijn natuurlijk best wel zuur als je het gaat vergelijken met andere delen van het Koninkrijk. Dus ja, we hebben best wel veel collega's van wat ik heb gezien op alle scholen ik heb bijna op alle scholen gewerkt in het voortgezet onderwijs. We hebben echt personeel die het werk goed kan doen, dat goed voorbereid is, die het echt met het hart doet. En ja, ik vind dat is sowieso één groot pluspunt. Wij hebben qua docenten hebben wij genoeg materiaal om goede werk te leveren. Dat is een van de allergrootste pluspunten. We hebben personeel om goed onderwijs te bieden. Ja. Ah, super. En Julie. jij bent naar Nederland gegaan toen je ging studeren. Ja. We komen ook wel op de verbeterpunten straks natuurlijk, maar kan je ook aangeven wat ging er goed en waarom heb je ervoor gekozen om in Nederland te gaan studeren? Ja, nou, net wat Giandro ook aangeeft. Je hebt niet zo heel veel mogelijkheden voor wat mij betreft. Ik had de keuze in de gezondheidszorg. Dat wou ik heel graag doen. En op HBO-niveau is er gewoon weinig. En of je moet eerst naar de verzorgingsschool, zeg maar. En dan via daar opleidingen doen, zodat je dan uiteindelijk wat kan doen. En hier in Nederland heb je veel meer keuzes wat dat betreft, ook in de gezondheidszorg. En dat was eigenlijk mijn keuze. Om het toch hier te gaan proberen. Ik was iets van 19 jaar oud toen ik hier kwam wonen. En de dingen die wel voor mijn gevoel dan goed gingen, dat was wel, het was snel duidelijk hoe het systeem werkt hier in Nederland. Ja, voor mij dan, het is nieuw, het is anders. Je bent net 19 op Curaçao. Verantwoordelijkheden heb je niet zo. Wel in andere opzichten, maar niet zoals in Nederland. Niet wat hier in Nederland van jou verwacht wordt als volwassene. En in die opzichten vind ik van, je leert het wel snel, omdat het systeem dat wel van jou eist. Je wordt op de hoogte gehouden van dingen. Je wordt gebeld, er komen brieven, er wordt dingen aan jou gevraagd. Vooral voor, je bent er net, je moet verzekeringen en zo, alles regelen. Dus je krijgt wel alle informatie wat je nodig hebt, zodat het verloop, het begin, gewoon fijn kan zijn. Je hebt dan een bankrekening, alles wat erbij hoort, zeg maar. Ja. Dus dat is wel fijn. Het enige is voor mij wat minpunten, de overbrugging vanuit Curaçao naar Nederland. Qua voorlichtingen kan het specifieker in de dingen die je kan verwachten, in de zelfstandigheid, wat van jou wordt verwacht als nieuweling. En dat vanuit Curaçao toentertijd, ik heb het wel over 10 jaar terug. Toentertijd was het anders. Er werd meer besproken over de studies en wat de inhoud van de studies waren, wat dan ook. En niet over, bijvoorbeeld dat je op tijd ingeschreven moet zijn bij een woonvesting, zodat je dan vervolgens op tijd in aanmerking komt voor een huis. Weet je, en dat zijn bepaalde factoren die dan erbij komen, terwijl je eigenlijk als student gericht bent op jouw studie. En dit, het belemmert niet zozeer, maar het vergt wel wat van jou qua aandacht. Giandro, jij komt ook en jij zit nu in een onderwijssysteem met een andere opzichten als docent, maar jij heb je ook resemblances, dus
Zie je ook dezelfde punten dat Julie aan het zeggen is toen jij aan het studeren was? Ik ben in Nederland opgegroeid. En voor mij als een persoon die in Nederland is opgegroeid, was het al best wel lastig. Dus ik kan me voorstellen dat het als je vanuit Curaçao komt, dat het nog lastiger is. Wat zij zegt, dat herken ik. Ook van families die vanuit Curaçao naar Nederland, toen ik daar was, kwamen studeren. Maar wij hadden het al best wel lastig. Kan je je voorstellen als je vanuit Curaçao, Aruba, Bonaire of een van onze andere eilanden naar Nederland komt? Ik kan me best voorstellen, ik kan me echt vinden in wat Julie zegt. Ja, het is sowieso een zware periode. Ja. Maar wat heeft het zo interessant voor je gemaakt dat jij bijvoorbeeld hebt gekozen om toch als docent in het onderwijssysteem te gaan? Bijvoorbeeld Julie, die zit in de zorg. Maar jij hebt gekozen toch voor het onderwijs. Bij mij was het toevallig, Gwendel. Het was geen droom. In tegenstelling, op school was ik zeker niet de liefste. Dus bij mij was het echt toevallig. Ik ben het gewoon gaan proberen. Ik heb ervoor gekozen om het onderwijs in te gaan. Om te kijken hoe het zou zijn. En ik had eigenlijk niet verwacht dat het iets serieus zou worden. Maar ja, toen ik voor het eerst voor de klas sta, dan ga je al heel snel voor de klas staan op mijn 18e al. En ja, en als je het meemaakt van dat je mensen wat bij kan brengen. En het feit dat je andere mensen kan helpen op zo'n manier. Dat was het vooral voor mij om erin te blijven. Het doen is heel anders dan erover praten. Dus ik wist van tevoren helemaal niet ik wist helemaal niet of het wel wat zou worden in het onderwijs. Maar als je het eenmaal doet en je ziet zo'n lach op het gezicht van een kind. Dat zo echt is. Ja, dat is niet uit te leggen in woorden. Sorry, Jaap, heb je een vraag? Ja, want Jandro, hoor je dan ook veel van jouw studenten en leerlingen die net als jullie naar Nederland gaan, als ze 18 worden, als ze naar het hoger onderwijs gaan? Hoor je dat veel in jouw kringen? Nee, bij mij niet zo heel erg. Ik vind dat waar ik nu werk op dit moment, het is vergelijkbaar met een VMBO-school. Wat ik merk van de laatste tijd is dat het minder populair aan het worden is. Het Nederlands is sowieso niet populair. De leerlingen zijn meer gericht op het Engels en op het Amerikaanse systeem. Ik merk dat het juist minder populair wordt waar ik werk. En Julie, eerst de vraag van Jaap antwoorden. Ja, ik merk ook eigenlijk dat het minder populair wordt, omdat ik zie ook dat wat ik zeg. Toen ik, 10 jaar terug was het heel anders. Je had niet zo heel veel keuzes, ook niet in de buurt. Maar dat heb je nu wel. Je hebt op Aruba bepaalde studies die je kan doen. Costa Rica, Puerto Rico. Ja. En daar heb je ook nog eens beurzen voor tegenwoordig, van wat ik begreep. En dat maakt wel verschil. Want toentertijd, het zou wel kunnen zijn dat het ook wel was, zo'n beurs voor zo'n land. Maar dat was niet gebruikelijk. Dat kwam niet zo vaak voor. En als je daarheen zou gaan, ben je dan misschien met z'n tweeën of met z'n drieën die naar Costa Rica gaat. In zo'n schooljaar. Dus je hebt niet zoveel vangnet ook, wat dat betreft. Hier heb je toch wel, toentertijd had je, het was best wel een grote groep die kwam steeds, elk jaar. En dus je hebt wel elkaar uiteindelijk. En vooral met het begin, het helpt met dingen, maar niet zo gebruikelijk. Wel merk ik dat jongvolwassenen eerder naar Nederland nu komen, die al een beetje,
het een en ander hebben meegemaakt qua school en zo op Curaçao of op de Besseilanden. Ja, ik merk wel dat de jongvolwassenen die daarmee kampen, die geen niet precies weten wat ze wouden of nog geen echte studie hebben kunnen afronden, wat dan ook, door wat voor ook reden het is. Ik merk dat ze vaker nu kiezen om op iets oudere leeftijd, iets van 25, 26 jaar, dat ze dan kiezen om naar Nederland te komen. En dat heeft ook zijn voordelen, want je bent iets bewuster. Ja, precies. Me tinha pergunta para Julie. Ik doe het omdat iedereen ook, we doen dit heel interactief. Iedereen mag vragen stellen, comment, sharen, whatever they want to do met onze programma. Dat is Papi Jacob, een gesprek met ons TPC. En je werkt in de zorg. We zitten nu in een periode dat, welke type zorg werk je bijvoorbeeld? Ik werk in de thuiszorg. Thuiszorg, oké. Dus dus ook een hele andere... In de verpleging. En dan, je levert de zorg dan thuis. Gewoon in de wijk. En we zitten nu in een bijzondere periode, de COVID times. En zelfs het onderwijssysteem is zo geraakt door de COVID, maar ook zorg is geraakt door de COVID. Hoe ervaar je het nu binnen de COVID voor je werk, maar ook binnen het onderwijs? Het is dubbel. Kijk, het is druk. Dat moet ik eerlijk toegeven. Het is drukker dan de andere tijden. En er wordt veel van je verwacht. Er zijn heel veel veranderingen die steeds ingevoerd worden. Dus je moet, er wordt gewoon heel veel van jou verwacht nu als zorgverlener. Sowieso in de wijk heb je al als zorgverlener een verantwoordelijkheid naar de patiënt toe. En dat wordt alleen maar meer. Je moet sowieso... Kijk, het zijn bijzondere tijden. Naast het werken in de zorg heb je ook jouw eigen kring, jouw eigen dingen die je wilt doen. Daar word je ook al beperkt in. En het is moeilijk. Qua onderwijs, je hebt, voor sommige ouders heb je natuurlijk ook noodopvang, maar niet voor allemaal. En wat ik merk in mijn omgeving, is dat veel ouders gewoon een beetje er doorheen zitten. Ze willen het wel, maar ze weten ook niet zo goed wat er gaat gebeuren, hoe ze het moeten aanpakken. Er wordt gewoon heel veel van jou verwacht. De combinatie helemaal met je moet werken, alles gaat door. In die zin, maar onderwijs zou ook moeten doorgaan. Ook al is het aangepast, ook al zijn het online lessen, ook al zijn het veel meer zelfstandige dingen opzoeken, bespreken, maken. Maar je moet het wel doen. En het vergt alleen veel meer van je dan de voorgaande jaren alleen. Ja. Oké. En bij Giandro, dus de COVID-scenario binnen het onderwijssysteem voor jou? Dat was lastig. Het is nog steeds een vervelende periode, waarin we eerst overgingen op lesgeven via Zoom. En dat was voor ons een hele nieuwe ervaring. En met alles wat maar fout kan gaan en alles wat maar, ook de goede dingen, maar je kan je voorstellen dat als je dat nog nooit hebt gebruikt, als hele school, dat het best wel rommelig verloopt. Toch? Zeker. Ja, toch? Zeker. Dus dat was even wennen. En aan het begin hadden we best wel veel leerlingen mee. Maar gaandeweg vielen ze steeds meer af. Door verschillende redenen. Daarna kwamen we weer naar school. In halve klassen. Dus dan moet je je rooster aanpassen. Omdat je halve klassen hebt. En je hebt niet het dubbele aantal personeel allemaal netjes te laten verlopen. Dus
heb je sommige klassen die bijvoorbeeld 2 dagen geen les krijgen. Of soms 3 dagen geen les krijgen. En dan zitten ze thuis. Met een programma, met een rooster. Maar ja, leerlingen. Ik werk met teenagers. Je kan je wel voorstellen hoe dat gaat. Nu zijn we weer in de situatie gekomen waarin we met de hele klas weer gewoon in de klas zitten. Maar ja, we hebben wel een hele hoop gemist. En hoe ga je dat weer op? Hoe ga je dat oppakken? We zijn nu bezig met ondersteuningslessen. Dat is best wel positief. Het helpt best wel. Maar ja, de hele situatie, alles wat we hebben gemist, inhalen in één slag, dat is niet zo makkelijk. Dus heel veel respect heb ik voor mijn collega's die hun best doen om toch het beste ervan te maken. Want zoals Julie zegt, het onderwijs moet doorgaan. Ja, en als je het dan hebt over het onderwijs, hè, waar ik wel heel benieuwd naar ben, is dat we hebben ongeveer een half jaar geleden, toen kwam de ombudsman in Nederland met het bericht dat veel Caribische studenten tegen allerlei blokkades aanliepen. En jullie hebben al een paar voorbeelden genoemd, hè, als het gaat om het vinden van een woning, het hele proces rondom school. Je bent toch vooral gefocust op je studie en niet per se rondom al die andere processen. Soms is het moeilijk, bleek ook, om een BSN-nummer te krijgen. Was dat bij jou ook het geval, dat het moeilijk was om een BSN-nummer te krijgen? Nee, dat heb ik niet ervaard. In het begin, toentertijd, je kwam als groot geheel. En dan ga je ook als groot geheel de aanmeldingen doen. En dat verliep ook goed. Dat moet ik eerlijk toegeven. Ik denk dat de individuele gevallen, want dat heb je ook. Sommige studenten die komen niet met de grote groep, zeg maar. Die komen of later of eerder. Of die moeten nog misschien een examen doen. Of die starten in een andere periode van het jaar. Misschien de individuele gevallen, daar hoor ik wel vaker dat het voorkomt. Ja, precies. En het bleek ook zo te zijn, maar dat wil ik gewoon ook even bij je checken. Ja, dat er zijn heel veel verhalen natuurlijk ook dat mensen zeggen van het is bijvoorbeeld zo dat ziektekosten, de zorgkostenverzekering, dat je geen aanspraak maakt op bijvoorbeeld de zorgtoeslag. Terwijl soms denken mensen dat van wel, en dan moeten ze het later terugbetalen. Heb jij dat soort verhalen ook wel eens in jouw omgeving gehoord, dat het minder goed ging? Ja, dat komt wel heel vaak voor namelijk. Want de belastingdienstmodel hier in Nederland is een beetje lastig om af en toe om goed uit te leggen. Waar heb je wel recht op en wanneer wel, wanneer niet. Heel veel studenten die hebben noodzakelijk een bijbaan. Want je moet alles ook nog gewoon bekostigen. Je woning, eventueel kosten die je maakt. Dingen die je gewoon nodig hebt hier in Nederland. Kleding. Dus dat gaat ook allemaal door. Maar in die zin wordt er, vind ik, niet... kan er veel beter meegegeven worden vanuit Curaçao van hier in Nederland wordt het heel anders gedaan. Zodra je werkt, moet je het ook aangeven, moet je het ook allemaal goed invullen, zodat dat allemaal niet gaat oplopen, want anders raak je in problemen. Ja. En Jan, is dat ook iets wat jij wel... hoe gaat dat nu, de voorlichting op de scholen? Voor studenten, voor scholieren? Bij ons hebben we dat niet zozeer in het... Wij noemen het hier VSBO. Voortgezet secundair onder... Dat is vergelijkbaar met het VMBO in Nederland. Bij ons gaat het merendeel van de studenten... gaat of naar het SBO, dat is vergelijkbaar met MBO... Of ze gaan HAVO doen, of ze gaan naar de HAVO. En dat doen ze gewoon hier. Dus we hebben niet te maken met een hele grote groep studenten die naar Nederland verhuist. Vanuit het VSBO rechtstreeks naar Nederland. Die stap wordt niet zo vaak gemaakt bij ons. Tenminste in de laatste 4, 5 jaar heb ik daar niks van gemerkt. Zijn, toch? Klopt, want je moet sowieso 18 jaar zijn om naar Nederland te kunnen.
om zelf die beslissing te willen nemen, zeg maar. Ja. En dat is het wel. Ja. Hey, en Gwendel, ik zie dat je praat, maar je staat op mute. Kijk. Ja. Daar ben je weer. Ik zat alleen te praten. Maar goed. Nee, het is zo dat eigenlijk wat wij met de brug van CDA, PNP, maar ook als politicus willen bereiken, de brug van de diaspora binnen het Koninkrijk, Jaap en Gwendel in die zin, proberen we wel te weten wat er eigenlijk de knelpunten zijn dat we snel willen verbeteren binnen het Koninkrijk. Vooral in deze zin op onderwijs. Maar wat is voor jou, en Giandro en Julie, wat is voor jou de belangrijkste punt om de kwaliteit van onderwijs, zowel aan het Caribisch gedeelte van het Koninkrijk, maar ook in het Nederlands gedeelte van het Koninkrijk, voor onze mensen, dus welke is de belangrijkste punt dat je daarvan vindt? Bijvoorbeeld, is het voor het verbeteren van het systeem voor onderwijzers? Moeten we meer aandacht geven aan de kinderen en de studenten? Moet er meer oplossingen gevonden worden voor beurzen? Omdat wij beginnen wanneer we klaar zijn met studeren al met een hypotheek, in a matter of speaking. Dus Ja, zeker. wat is de meest belangrijkste punt waarvoor je zegt, Jaap en Gwendel en Giandro, maar wat moet je ervoor gaan werken in die zin, Julie? Ja, nee, ik een beetje in tegenstelling in dat wat Giandro nu aangeeft, van nu is het wel zo van de kinderen gaan natuurlijk naar de SBO meestal of naar de HAVO natuurlijk. Maar zelf vind ik, want ik heb ook die traject gedaan, eerst de HAVO en dan de VWO en dan naar Nederland. En zelf vind ik wat ik heb gemist is vanuit het onderwijs, zowel in Curaçao en ook op het moment dat de studenten de beslissing maken, dat er heel goed uitgelegd moet worden wat de model is, hoe het werkt, hoe de lening in dit geval werkt. Want dat is leningsstelsel. De leningstelsel, de verzekering. Nu heb je, je hebt de eigen risico erbij. Je hebt een aantal spelregeltjes die wij op Curaçao gewoon niet kennen. En ook al komt het minder vaak voor, zeg maar, dat de kinderen in die leeftijd naar Nederland verhuizen. Ik vind wel dat ze wel de vermogen hebben om dat te begrijpen, om dat te beginnen te onderzoeken van, dit is de stelsel van Nederland, dit is bijvoorbeeld van Costa Rica, ik noem maar wat op. En een beetje op onderzoek gaan. Want op het moment dat je dan iets van 17, 18 bent, je bent genodigd om een beslissing te nemen. En dan heb je niet zo heel veel tijd om te vergelijken, om goed over na te denken, om terug te gaan vragen naar de meneer of naar de juffrouw die stof behandelt. Want ik vind zelfs dat misschien nog eens een beetje een vak moet worden. Niet een vak voor het hele jaar, maar misschien voor een trimester of zo. Dat ze goed uitleggen, dit is bijvoorbeeld het belastingmodel. Dit is de studie, zeg je dat bij DUO. De model dus uiteindelijk daarvan, wat je zegt is, we moeten meer ervoor zorgen dat er meer transparantie binnen het systeem komt voor ons allemaal. Dus in Nederland, maar ook hier, in het Caribisch gebied. Is het beter dat de scholen op Curaçao om 5 uur eindigen? Giandro en Julie? Op Curaçao.
Aan Goeie de vraag. ene kant, ja, het is een hele goede vraag. Want aangezien het weer, zou ik zomaar zeggen van nee, dat vind ik, dat vind ik zielig. Maar aan de andere kant, ik kan wel de voordelen ervan zien. De kinderen worden veel meer bezig gehouden en je kan veel meer geven. Je kan een kind op een hele dag of op een langere, als je meer tijd spendeert met een kind, kan je veel meer zien ook van wat mist de kind, waar kan ik, wat begrijpt hij niet of waar kan ik inspringen. Dus wat dat betreft qua kwaliteit, zeker, waarom niet? Maar ja, ik weet dat op Curaçao dat anders wordt beloond. En ja, het is heel moeilijk om dat allemaal, zeg maar, dat iedereen op één rechte lijn zit. Je hebt ook ouders die met de werk en dan zo zitten. En dan, ja, je moet dan kijken, is het haalbaar, ook financieel, dat zo'n kind een hele schooldag kan doorbrengen, zeg maar, voor een ouder. Dus ja, ik denk er komt heel veel bij kijken, maar het zou zeker bespreekbaar gemaakt kunnen worden. Misschien niet voor alle scholen, misschien voor alleen de grote scholen of alleen de kleine scholen. Dus ja, ik vind het niet zo'n gek idee. Nee, we kregen trouwens nu net nog een vraag binnen. Misschien kan die ook getoond worden van Henry Celia. Vanwege onze toestand op Curaçao is niet dat bepaalde mensen kiezen om in het onderwijs te gaan zonder dat hun de roeping hebben om die functie te bekleden. Is dat iets wat je herkent, Giandro bijvoorbeeld? Giandro? Nee, ik herken het juist niet. Wat ik juist herken is dat we juist door de toestand in het onderwijs, dat juist heel veel goede docenten ervoor kiezen om gewoon het privéonderwijs in te gaan of businesswereld in te gaan. Het is helemaal niet zo rooskleurig. Ik doe het echt. Ik zeg het eerlijk, ik heb wel eens gewerkt waarbij ik 6 maanden geen loon heb gekregen, maar gewoon met dezelfde zin om door te gaan. Je doet het echt. De docenten, natuurlijk heb je er een paar die het misschien voor de centjes doen, maar ik denk dat de merendeel het wel echt gewoon doet omdat ze dat willen doen. Want het is niet zo rooskleurig als wat de mensen buiten het onderwijs ervan denken. Als je eenmaal erin zit, dan snap je, dan gaan alle belletjes wel rinkelen volgens mij. Ik herken dat helemaal niet. Maar ja, misschien iemand anders wel. Ja, dat kan. Zeker. En Giandro, kan je ook een antwoord geven bijvoorbeeld aan hoe dat je de scholen om 5 uur, wat vind je daarvan? En dan gaan we voor de andere comment. Ja, we moeten wel heel goed nadenken het is sowieso geen slecht idee, maar wat wil je extra erbij zetten? Dus wat wil je... Ik geloof niet zoveel in de hoeveelheid, in kwantiteit, maar ik geloof meer in de kwaliteit van iets wat je wil toevoegen. Het ligt er wel net aan, wat wil je toevoegen? En daar moet je heel goed over nadenken. En hoe wil je dat realiseren? Er komt, zoals Julie zegt, er komt heel veel bij kijken. Het is niet zomaar, we gaan de scholen rekken tot 5 uur. Nee. En dan, dat is beter voor de leerlingen. Maar hoe ga je die tijd precies invullen? En hoe wil je dat precies in de praktijk gaan realiseren? Daar komt echt, het is een goede vraag. Maar het is geen vraag waarop ik zomaar een antwoord kan geven. Eén ding wat we toevallig aan het doen, iets wat we nu toevallig aan het doen zijn, door de hele COVID-situatie. Bij ons op school bijvoorbeeld zijn we ondersteuningslessen aan het geven. En omdat de leerlingen veel lessen hebben gemist en heel veel leerlingen hebben slechte resultaten. Dus we geven ondersteuningslessen. En tijdens die ondersteuningslessen kiezen docenten ervoor bijvoorbeeld om als een leerling slecht staat voor Nederlands. Nederlands is sowieso een hele moeilijke taal, want heel vaak wordt er gezegd dat Nederlands onze tweede taal is. Dat is het niet, het is gewoon een vreemde taal voor de leerlingen. De leerlingen krijgen dan in die ondersteuningslessen, krijgen ze van sommige docenten het Nederlands vanuit het papiaments. En dat, op een of andere manier bereik je die leerlingen toch
toch beter. Ja. Niet dat alles vervangen moet worden vanuit het Papiaments naar het Nederlands, maar die ondersteuningslessen, volgens mij is dat helemaal niet zo'n slecht idee om dat overal toe te passen. Want ja, nogmaals, taal blijft een heel groot struikelblok. Goed zo. En het is hun taal niet. De leerlingen praten helemaal geen Nederlands en ze kijken helemaal geen Nederlandse tv. En ze hebben voor de rest ze praten meer Spaans en Engels. En dat is nog veel populairder dan het Nederlands. Ik denk dat wat ze zien op het internet en op tv, ik denk dat dat ook een hele grote rol speelt. Het is niet populair, dus die ondersteuningslessen, misschien moet daar even onderzoek naar gedaan worden. We hebben nog een andere comment. Als we nog die Hoe zou het onderwijs gefinancierd moeten worden op Curaçao als scholen om 5 uur moeten eindigen? Dat is uiteindelijk, als wij daarvoor moeten gaan, moeten we eerst met een pilotprogram komen, denk ik. En van daaruit kun je dan zien als overheid dat je ja, precies. Omdat je hebt wel verschillende dingen, maar het systeem op het eiland zit al verzadigd met bijvoorbeeld opvang, naschoolse opvang, naschoolse bijlessen, etc. Dus die moet je ook allemaal integraal gaan incorporeren met hoe wij ons systeem in elkaar moeten doen. Dus ik denk wel in die zin dat wij... er is een pilot in Buena Vista. Ja, de pilot in Buena Vista is volgens mij wel een andere... lagere school, als ik me niet vergis. Precies, en zij hebben ook een verschil, maar ik weet niet of het nog steeds werkt. In die zin. Want die pilot is ook niet vanuit de dienst openbare scholen gekomen, laat me zo zeggen. Dus uiteindelijk, die moet je altijd zien, dat vanuit die concept wel goed en uiteindelijk voor de executie. Maar ik weet niet, jullie die ook onderwijs in goed en barmhartig dragen, hoe jullie het ook zien. Ciandro? Om te beginnen, in Nederland, als we gaan vergelijken, als we zeg maar willen kijken naar de brug tussen Nederland en Curaçao. In Nederland werkt een docent gemiddeld 25 contacturen, lesuren. Hier is dat 32 en volgens mij is er net een overeenkomst bereikt door de nieuwe regering dat het 36 uur moet worden. Ik hoop niet dat we, als we tot 5 uur 's middags moeten werken, dat we nog meer uren moeten werken. Want kijk, als docent moet je natuurlijk wel heel veel thuis voorbereiden. En daar staan heel veel mensen niet bij stil. Precies. De grootste taak is het werk dat je thuis levert. Voor de klas staan en lesgeven, dat is inderdaad, dat is leuk en dat gaat nog wel. Maar het werk dat je thuis hebt, dat is echt veel werk. Oké, hoe gaan we dat financieren? Op dit moment hebben we een systeem, Enseñanza Libre. Dat betekent dat het onderwijs compleet kosteloos is voor iedereen. En dat is op zich geen slecht idee. Dat het kosteloos is geen slecht idee. Maar goed, als je tot 5 uur de scholen open wil hebben, dat betekent dat er wel veel meer kosten bij komen. Ik vind persoonlijk... vind ik het geen slecht idee als, natuurlijk, de mensen die het wat minder breed hebben, natuurlijk, voor hun moet het vrij zijn en toegankelijk zijn. Voor hun moet het mogelijk gemaakt worden om alle soorten onderwijs te volgen. Maar ja, de mensen die, zoals het belastingssysteem, dat de sterkere schouders, hoe heet dat precies? Dus de sterkere schouders die tillen de zwaarste lasten. Ik denk dat zo'n systeem voor het onderwijs ook geen slecht idee is. Zeker niet als je tot 5 uur of langer onderwijs wil bieden. Want op dit moment zijn er plannen om juist in te korten op het onderwijs. Ja, zoals je ziet is de half uurtje eigenlijk gegaan. Heel interessante thema. Ja, zeker.
Zeker. Ja, ik weet niet of je nog betere inzichten hebt gezien voor en binnen onze onderwijssysteem voor het Koninkrijk. Ja. Hoe wij participatie voor ons beiden ook allemaal kunnen opzetten. Want onderwijs moet wel een koninkrijkstaak worden, vind ik. Ja, Zeker. ik ben het helemaal eens dat het vandaag heel fijn was dat we zowel iemand op Curaçao in het onderwijs hadden als iemand die nu in Nederland weliswaar in de zorg werkt, maar die toch ook het onderwijs in Nederland ervaren heeft. Dus jullie, heel fijn dat je die inzichten gaf. Ja. Ik vind ook dat je zei van heel veel aan de voorlichtingskant kan beter. Hè, van bereid Zeker. de studenten die naar Nederland gaan beter voor op wat ze te wachten staat. Op de praktische zaken, als het gaat om een huis vinden, om misschien ook wel de Nederlandse cultuur. Of als het gaat om het regelen van een lening of van de zorgverzekering. Dat zijn Ja, de allemaal... verantwoordelijkheden, ja. Ja, Zeker. precies. En ik denk, en ik wil ook namens het CDA mij daar ook wel druk om maken, om ervoor te zorgen dat we dus die praktische dingen, dat we die beter regelen, zodat als je dan hier naartoe komt, dat je dan ook echt je tijd kan besteden aan studie en niet aan randzaken. Precies. Zeker. Precies. Want de studieverwachting is al hoog genoeg, vind ik. Daarom, studie is al moeilijk genoeg. Ja. Ja. Gwendol, Ja, terug naar jou. ik heb een vraag gekregen. Ik denk dat het in de comments zit. Ze vragen, als je straks in de Tweede Kamer komt te zitten, alsjeblieft het thema duo en studieschuld op tafel te zetten. Ja, dat haakt in op mijn antwoord van net ook. Is dat ik vind inderdaad dat op het moment dat je begint aan een zware lening, dan moet je goed voorgelicht worden. Dan moet je goed weten wat de risico's zijn. En ook de verantwoordelijkheden waar je aan gaat beginnen. En het kan natuurlijk niet zo zijn dat je straks een studie hebt afgemaakt, maar dat je een schuld om je nek hebt zitten waar je eigenlijk niet meer goed van afkomt. Dus Gwendol, van die persoon die dat zei, daar ga ik me zeker voor inzetten. Absoluut. Zeker. Giandro, je laatste woorden. En of course, you're the face of our party also in the part of education. Je bent ga. Ik denk dat we sowieso gewoon positief moeten blijven. Er zijn heel veel dingen die niet zo goed gaan, maar er zijn heel veel pluspunten. Ik heb maar 1 genoemd trouwens, maar er zijn nog veel meer pluspunten. En zolang we positief blijven en ik denk dat zowel Nederland bepaalde dingen van Curaçao kan leren, of andere eilanden ook binnen het Koninkrijk. Maar ik denk dat we heel veel van elkaar kunnen leren, maar zolang we maar positief blijven. Dat zijn mijn laatste woorden eigenlijk. Super. En Julie, heb jij nog woorden die je op wil richten? Nou ja, dat de studenten die nog komen gewoon heel goed voor hunzelf gewoon een research doen. Er zijn genoeg zoekmachines. Tegenwoordig kan je alles op het internet vinden. Wees brutaal. Ga gewoon op zoek naar informatie. Weet je, leid jezelf zo goed op dat je heel zeker weet waarvoor je kiest. En dat je ook zeker weet, dit is de uitkomst en hier gaan we voor. Zodat je dan die hele stress die dan eromheen zit, zeg maar, als minder kan ervaren ook. Vooral qua lening en de andere zaken. Gewoon informeer je goed. Wat voor keuze je ook maakt, informeer je gewoon heel goed wat jou te wachten staat. Ja, super. Ja. Ja? Ja hoor. En met deze laatste woorden heb je een laatste woord. Laatste woord. Nogmaals, als het gaat om die studie en ook met name om de studieschulden, dan is het voor goed, denk ik, voor mensen te weten dat het CDA tegen het leenstelsel is geweest. Wij zouden het liefst terug willen naar de basisbeurs, waarbij je natuurlijk bij het halen van je diploma, dat die basisstudieschuld wordt kwijtgescholden. Dus, want ik denk inderdaad dat studeren is al moeilijk genoeg.
En laten we dat nou niet moeilijker maken door ons diep in de schulden te steken. Zeker weten. En Ja, ik ga het in een papiermens doen, want dan is het ook lekker voor iedereen die in de diaspora met ons meemaakt. Al deze 6 edities van Papiaku. Pero bom, enseñanza de un tópico que nós temos que realizar que juntos somos por salir for DJ. Esta coisa que nós mestrinca de reino como koninkrijksaangelegenheid, wat zien die nós turtinos diferença não, pero tem coisa em conjunto, nós por salir melhor for DJ e seguro se nós quer trazer cidadão no mundo. Então para esse Partido Nacional seguro também tá para mundo globalizado significa que vamos emancipar para o pueblo. Para por gente não educar, para por trazer de 21st century skills. Lanta com DB não é minha coisa, mas se nós temos só para bases burst, net zoals ja van de CDA ook zegt, nós também temos que trazer para por se vida de estudo, mas dushi, mas também para nós para brain game. That's the difference com nós. Nós temos que começar a back nós ainda não que man Julie nós está guardado, mas coisa com Giandro Bini nós está guardado, bem seguir ajuda nosso país para seguir desenvolver. So, als wij samen als één koninkrijk hieruit kunnen komen, zoals je ziet, de Nederlandse kant, maar de Caribische kant, samen één koninkrijk, en to is nos te logra seguro. Met Papiaku is dat al een voorbeeld, en met agradeci, dank je Julie, Giandro, thank you man, ja. We blijven in contact zoals altijd en we hebben heel veel grote plannen. Het is al campagne voor ons beiden. Volgende week moeten jullie lijst inleveren in Nederland. En ook een laatste oproep voor iedereen die nog niet ingeschreven staat voor de Tweede Kamerverkiezingen in het Caribisch gebied. Please do it because we have to vote voor Jaap Jonkers, CDA nummer 27. Dus ga op de website van de gemeente Den Haag en sign your name and you know already. We gaan voor Jaap, want Jaap in de Tweede Kamer is ook iemand die voor ons en ook iedereen van de Nederlandse gemeenschap ervoor gaat zorgen. Dus laten we het doen. See you later. Thanks en tot volgende week. Ciao. Ciao.